Met touringcars, taxibusjes en auto's kwamen de 200 ouderen uit Zevenbergen, Etten-Leur en Breda woensdagmiddag 19 juni naar de haven van Drimmelen. De Rotary Clubs Breda en Zevenbergen en omstreken trakteerden hen op een volledig verzorgde boottocht door de Biesbos met de Zilvermeeuw. Vlak voor de afvaart vertelt Ton Vermeulen van Rotary Club Zevenbergen en omgeving wat de gasten te wachten staat. We varen dan door de Biesbos, soms naar Dordrecht toe. De schipper die bepaalt een beetje welke route we hebben. Soms gaan we door een heel smal sluisje. We kunnen net links en rechts een muntje tussen het schip houden, maar ik kan er doorheen. En ze krijgen aan boord koffie met gebakjes en straks een Brabantse koffiemaaltijd. En dan zijn de rollators vaak en de borden op de rollator zijn te klein. Dus zouden wij zijn schot ernaast moeten zetten, dat de bitterballen er niet afrollen. Want die gaan dan grif. Die worden grif gegeten, ja. En dit wordt georganiseerd door de Rotary Clubs van Zevenbergen en Breda. Doen jullie dat al langer? Ik denk dat dit de 19e keer is. Dus dat is een aardig tijd. We hebben een beetje ervaring ermee, ja. En hoe is dat ooit ontstaan? Dat is ooit ontstaan, ook een gedachte van iemand van onze club. Zei, god, een bootje varen met wat oudere mensen. Die hadden we de eerste keer 35 mensen aan boord. In een klein bootje natuurlijk. Die hebben we zelf allemaal opgehaald en thuis gebracht. En toen het derde jaar, toen bestond Rotary 100 jaar, toen dachten we, nou, dan moeten we gewoon zorgen dat we 100 man aan boord krijgen. Hè? Nou, er waren er 150, hè? dus ruim gehaald. En sindsdien is het eigenlijk dat we altijd de grote boot hebben. En dan zit eigenlijk, ja, 150 man zit er elk jaar aan boord. En dan zijn ongeveer 200 bejaarden, de doelgroep. En dan een man of 35, 40 van onze eigen club, die een handje meehelpen. Dat doen we al jaren, ja. En hoe selecteren jullie dan de mensen die mee kunnen? Nou, daar helpen de zorginstellingen ons mee. Dus wij laten bij tijds weten dat we dus weer uit varen gaan. En we vragen dan of ze vooral mensen willen selecteren die dus het financieel moeilijk hebben. Of die om andere redenen weinig kans hebben om naar buiten te gaan. En die zorginstellingen die gaan de hort op. En die doen eigenlijk het meeste werk voor ons, moet ik zeggen. En onderweg natuurlijk de Biesbos bewonderen, maar is er ook nog entertainment aan boord? Ja, we hebben het zingende zusje. Vroeger in Engeland hadden we de zingende zusjes, maar nou een van de twee die zingt niet meer. En dan hebben we dus het zingende zusje aan boord en die zingt allemaal een beetje populaire muziek. Dus die, zoals we weten, af en toe gaan ze in de Polonaise. En op die manier hebben ze gewoon leuk entertainment. En ja, de meeste mensen die komen elkaar tegen, die zien ze elkaar maar heel weinig. Dus babbelen onder elkaar. Soms weten ze niet eens dat het muziek is geweest, maar dan hebben ze elkaar getroffen. En de Rotary Clubs gaan er gewoon mee door? Dat is wel de bedoeling, ja. Dus het is een beetje een vast item. En wij hebben dus dat wordt ook gesponsord. We organiseren in meestal februari en maart een kartdag voor bedrijven. En daar halen we ongeveer zo'n 10.000 euro mee op, waar we dus deze boot weer kunnen vertellen. En daar kunnen de bedrijven een beetje reclame maken. En dit jaar voor het eerst doet Shell ook een duit in het zakje. Die betaalt de koffie en de gebakjes. Wat mij betreft een hele behouden vaart en kom allemaal weer veilig terug. Ja, tot nog toe zijn we altijd met evenveel weer thuisgekomen. De boottocht duurde in totaal 5 uur, maar die vlogen voor de gasten voorbij.